streepje poëzie. Deze divergentie van positieve en emotionele elementen en rationele en logische factoren resulteert in een esthetiek van inversie die elke lijn, elk oppervlak en elk detail van de Kia EV3 doordringt. Om maar te zeggen dat design een dingetje was bij deze nieuwe elektrische Kia. En dat is één van de vijf dingen die je daarvan moet onthouden. We gaan Kia niet 100% volgen in zijn uitleg. Ik versta hem ook niet 100%. Wat we wel kunnen zeggen met zekerheid is dat de EV9 als voorbeeld heeft gediend voor de EV3. Ze hebben duidelijk alle twee naast elkaar gelegen. Maar de EV3 komt met een pak meer hoeken en kanten. Te veel hoeken en kanten? Ik zou zeggen, laat de reacties maar achter in de comments. Nu, los van hoe dat eruit ziet, praktisch en rationeel, ja, zit er wel het een en het ander achter. Om te beginnen, aerodynamica. Door de actieve flap hier in de voorbumper is de EV3 een stuk aerodynamischer geworden dan concurrenten in de B-segment. We zitten met een CX van 0,27. Voor zij die het zouden willen weten, hij is 4,3 meter in de lengte, 1,85 meter in de breedte en 1,56 meter in de hoogte. Nou, eigenlijk is dat gewoon een iets kortere Kia Niro. Kom eens binnenkijken. Kia heeft hier binnen geprobeerd een soort van huiselijkheid te maken. Het moet een soort van salon zijn en daar zijn ze wel in geslaagd. Kijk, leuke stofjes op het dashboard en hele comfortabele zetels. Nou, er is ook een hoop opbergruimte en er is zelfs een salontafel. Ja, voor uw koffie of uw laptop of snijplank. De wielbasis van de EV3 is exact dezelfde als die van de Sportage. Wat betekent dat je in de omvang van een compacte SUV eigenlijk het ruimteaanbod krijgt van een C-segmenter, van een grote middenklasse. Dat geldt niet alleen op de achterbank, ook voor de koffer is dat min of meer het geval. Hij is wel wat smalletjes, maar je krijgt er wel 460 liter in. En doe je de achterbank ook neer, dan is dat zelfs 1250 liter. Niet slecht, hè? Breedbeeld is rechtstreeks overgenomen van de EV9. Met twee 12,3 duim grote schermen, met het middelste voor je infotainment. Nieuw voor de EV3, zei het later op het jaar, is dat je daar streamingdiensten kan aan toevoegen, waardoor dat je nu niet langer veroordeeld bent tot Tesla als je wilt Netflixen en chillen aan de laadpaal. Hier achter mij de batterij. En dat is zoals bij elke elektrische auto ook hier het hart van de EV3. Komt er in twee groottes, zijn de 58,3 kWh voor de standard range en 81,4 kWh als je gaat voor de long range. Met die laatste raak je 560 km ver, met die eerste nog altijd een zeer respectabele 410 km. Wel een dingetje is dat de 800 volt architectuur, zoals die er is bij de EV6 en EV9, dat die de oversteek niet maakt. Bij de EV3 moet je het doen met 400 volt. Qua aandrijving dan? Geen keuze. Enkel voorwielaandrijving met een motor van 204 pk. Al heeft Kia wel al beloofd dat er ook vierwielaandrijving, dus met twee motoren, dat volgt. Net als een GT-versie zelfs. De GT, dat is een EV3 met doping. Dat gaat vuurwerk geven. Achter deze klep uiteraard de laadpoort. 400 volt architectuur, dat betekent dat hij ook iets minder snel laadt dan de EV6 en de EV9. Heb je de grote batterij, dan laat hij aan een snellader tot 128 kW. Heb je de kleine batterij, dan gaat het tot 102 kW. Maar wat minstens even interessant is, is dat je hier met zijn adapter sowieso de vehicle to load kan doen. Je kan er een koffiezet op aansluiten. Maar de EV3 is ook al klaar voor vehicle to home en vehicle to grid. Wat eigenlijk betekent dat je een rijdende thuisbatterij hebt. Je kan hem niet tonen om de simpele reden dat hij er niet op zit. Maar wie dat wil, kan de EV3 bestellen met een trekhaak. En kan daar tot 1000 kilo aanhangen. A caravan's best friend. Wil je nu nog meer weten over de Kia EV3? Hou dan gewoon onze socials in de gaten of check autogids.be. Tot de volgende!